Goeie. Goeie. Ja, hier ben ik in de stad. Nou, welkom. Wat heb je al mooi fiets? De bloemen vanzelf zijn, hè? Ja, dat ook al jaren. Mijn naam is Klaas en Frans hier. Een soort mensen kennen mij, hè. Buiten Frans net. Maar ik ben begonnen nou al een paar jaar geleden. En elke dag komt er wat nieuws bij, wat fleurs, stropdassen, die versier ik en die spaar je ik nog. En dan hebben we ik naar dit. Vind je het wel leuk? Dat is mijn muziektent. Ik vermaak me jou. En waarom heb je de verkeersen om je fiets wat op te fleuren? Ik maak mensen graag opfleuren. Ik doe gewoon socializing. Socializing, ja, ik show je gezicht al. Maar ik zeg, die boot niet richt, dat is verderop, daar luidt een Engelsman. Nee, een USA-man. En die leidt daar met een schip. Eregieter. Ga ik juist al kennis mee maken. Dan mag ik straks nog even heen, misschien gaat er verder. En waarom vind je het zo leuk om naar je meesting te moertje? Ik maak graag socializen, ik maak graag contact maken. Wij praten nu met elkaar, we jaren elkaar, we luisteren naar elkaar. Soms komt er een WhatsAppje, soms jij ik weer eens wat. En soms doe ik iets wat mensen misschien net leuk vinden, maar ja, dat kan je me nog net voorstellen direct. Ik heb er een soort plezier in. Ik heb mijn wetterspuit net bij me, mijn waterpistool, maar die heb ik simmers. Zoals ik dan nog in de korte broek wist, en dan zie ik even zat doen. En hoe maakt je dat contact met vrienden, onbekenden? Nou, dat doe ik gewoon s'avonds. Zoals het nou is, hè. Hé, goeie, hoe is het met jij? Ja, dat ook niet ik, dan is er contact. Nou, dat maakt ze cool aan mij. En is het nog makkelijk om contact te maken met meestings? Die Ja. meesten er hier voor? Soms heb ik het even net, dan denk ik nee. Maar dan merk ik wel aan het spraak, aan de houding. En dan zeg ik, nou ja, ik geef een foutje. Nou, dan zei hij, niet eens net nog. Hij zei, je bent wel grappig. Ja, ik ben net in het circus geweest, ja. Ja, mijn vrouw zei wel tegen, Klaas. Nou, wij wensen jou nog Ja. een heel soort succes Nou, met alle dankjewel. contacten die je onderhouden en Mijn naam is maatje. Klaas en Jim Klammers. Hoe heet hij hem? Theo en Gerlof en wij zijn van Heer. Jij bent van Heer. Nou, ik zeg het van je hele leven. Wat Jim?